Koen Klasses en David Jansen, beter bekend als het oorlijke muziekduo Hoedzat, doen komende vrijdag mee aan de halve finale van het LVK. Het duo denkt met een liedje Garen op Klos mee naar een finaleplaats. Ik ben eigenlijk altijd bezig met het maken van een liedje en af en toe moet ik getriggerd worden, al is het een woordje of ik zie dat er wat gebeurt. En Garen op een Klos is een vriend van ons die zegt dat af en toe als het te lang saai wordt, bijvoorbeeld net in deze coronatijd, en dan zegt hij, dan moet er wat gebeuren, dan moet er Garen op een Klos komen. En dat is gewoon dan een gezegde, wat ik in Nederlands kunt googlen, kunnen opzoeken wat dat betekent. Dus van, dan moet er eindelijk wat gaan gebeuren. Daar ben ik op getriggerd en daar heb ik een liedje op gemaakt. Ja. Ja, was dat een flinke klus of gaat het bij jou vanzelf als je eenmaal getriggerd wordt? Af en toe gaat het vanzelf en af en toe loop ik ook vast. Normaal gesproken dan, als ik een idee heb, ook wel getriggerd, dan kan ik het niet meer loslaten. Dat is waar. En af en toe dan schud ik het bijna uit de mouw liggen, terwijl en af en toe moet ik er iets langer over doen. En als ik het klaar heb, denk van hey, ik heb een geweldige tekst, dan zit er altijd anderen die de tekst laat lezen. En dan zeg ik, nou, ik vind dat minder of dat is te saai. En dan moet ik het eigenlijk weer opnieuw, of sommige stukjes opnieuw maken. Maar zo ontstaat het nummer eigenlijk, ja. Ja, mooi. Ja, en Koen, het nummer ontstaat, hè? Het nummer is er. Volgens mij waren dit jaar meerdere nummers, maar uiteindelijk blijft er dan eentje over. Ja. Het was eigenlijk zo, in het begin dachten we van, we doen 3 nummers. En ja, toen met de corona hebben we gezegd, nou, dan 2. Maar het zag er ook niet naar uit dat het echt veel beter werd. En toen hadden we gezegd, 1 nummer, dat is echt een goed nummer, dat willen we gewoon uitbrengen. En ja, dat is ook gebeurd nou. Ja. En daar zijn we heel tevreden over. Ja, toen David met het nummer kwam, wat dacht jij meteen van, dit wordt hem? Of? Ja, de 2 nummers, ik vind ze allebei goed, maar de andere is iets meer swing. En dat vonden wij dat er wel naar de LVK mag gaan. Ja, aan vrijdag is het zover, hè? Dan is de uitzending op de radio. Ja, anders dan anders, maar we zijn even goed helemaal gespannen. En ik denk alle artiesten wel echt helemaal gespannen zijn. En ja, het is gewoon toch wel leuk dat je ergens naar mee kunt doen. Want het is al allemaal negatief. En laat eens nou lekker positief zien en lekker leuk naar de muziek luisteren. En ja, carnavalsmuziek kan ook een heel leuk iets zien. Ja, en dan zit je samen met de vrouw op de bank vrijdag? Of? Samen met mijn vrouw en met David, met de vrouw. En dan pakken we een borreltje en een knabbeltje en dan gaan we luisteren, ja. Toch een mooie avond van maken. Ja, we gaan er zeker een mooie avond van maken, ja. Ja, en dan hoop op een finale plaats natuurlijk. Uiteraard, dat is mooi. Daar hadden we het straks al een keer over gehad. We hebben eigenlijk geen concurrenten, maar het is wel inderdaad, het is competitief, moet ik zeggen. En natuurlijk hoopt op een finale plaats. We hebben het 1 keer mee mogen maken met Hutje Mutje. Dit is de 4e keer dat we al in een halve finale mogen staan. Dat is ook al geweldig. Ja. En we hopen op een finale plaats. Zul je mooi zien, ook dit jaar anders dan anders. Maar daar gaat het toch wel voor. Succes heren. En geniet er toch een beetje van. Dat gaan we zeker doen. Ik denk dat er Garen op de Klos moet komen. Niet? Dit jaar Garen op de Klos. Maar daar hebben jullie wel de steun van de mensen bij nodig. Hè? Hoe kunnen mensen jullie helpen? Nou, aanstaande vrijdag en zaterdag zijn de halve finales van 6 tot 8 uur. En van 7:30 tot 8 kunnen stemmen. Dus Windows liedje mooi. Dan zou ik zeggen sms 4422 met hoofdletters LVK spatie nummertje 12. Alle halve jaren vieren uitgebreid. Daar kunt de Garen op het Klos, dat is geheide feit. Het ganse jaar was verloren als het kost. We zien de weg komen. Alle halve jaren vieren uitgebreid. Daar kunt de Garen op het Klos, dat is geheide feit. Het ganse jaar was verloren als het kost. We zien de weg komen. Garen op het Klos.